We zijn hier in Bakkeveen bij de Sterrenbaan en die dankt zijn naam aan de Sterrenschans die hier achter in het bos ligt. Het is niet een officiële ijsbaan, maar er wordt wel veel geschaatst in de winter. Het is nu koud en grijs, maar toen ik hier fotografeerde was het warm en lenteachtig. En stond ik met mijn blote voeten in het gras. En juist die contrasten, daar ben ik naar op zoek bij dit project. Ja, dus aan de ene kant het koude en het harde van de winter en aan de andere kant het warme en het zachte van de zomer. Dus dat er iets eindigt en iets begint. En in het midden vind je eigenlijk een stukje bezinning of berusting, een stukje rust. En dat is de ijsbaan in de lente. En die contrasten zoek ik natuurlijk in mijn onderwerp, maar die zoek ik ook in de foto zelf. Dus ja, hierachter zie je dit mooie bosmeer met heel veel contrast in de lucht, het donkere van het bos en de gemeleerde grijstinten van de boomstammen. En dat zoek ik in mijn foto's. En ik heb dit gefotografeerd op glas. Als je naar de foto kijkt kun je dat ook zien. Ik heb de glasplaten zelf geprepareerd, dus je ziet ook dat het echt authentiek is.